Welkom bij Kerst vier je samen. Ja, Frans, het is alweer een jaar geleden, hè? Alweer een jaar geleden. En dit jaar gaan we het iets anders doen in verband met de coronamaatregelen. Normaal gesproken zitten we vol met publiek. Vandaag doen we het grotendeels samen. We hebben wel wat gasten, maar we hebben een heerlijke sfeer. Mooi open haartje, dus we gaan er een mooi feestje van maken. Sfeertje toch? We gaan zitten. We gaan er weer wat gezelligs van maken. Dat doen we op een andere manier, maar gelukkig nog wel met gasten in de studio. Deborah en Marleen, hartstikke welkom hier. We komen zo bij jullie terug. En uiteraard zorgt Esther in de provincie weer voor allerlei verrassingen. Dus Esther, ja. Waar ben je? Ja, waar ben ik? Nou, ik sta op een van de mooiste locaties hier in Gelderland, denk ik. Ik ben bij Kasteel Doorwerth. Het is hier al prachtig, maar ik ben samen met... Waar staat hij? Ja. Met kasteelheer Kees, nog de boel mooi aan het versieren om het hier nog net iets mooier te maken, of niet Kees? Ja, fantastisch. En ik ben ontzettend blij dat je even meehelpt. Ja, goed hè. Want... ja, het is toch weer elk jaar een race tegen de tijd. Maar ziet het er niet prachtig romantisch uit met die lichtjes en deze prachtige versiering? Ja, het wordt alleen maar mooier. En dat gaan we dus doen voor een hele bijzondere wens. Maar daar zien jullie straks nog meer over. Nou, we zijn nieuwsgierig Esther en heel veel succes met kasteelheer Kees. Zeker, we gaan zo zien hoe dat gaat aflopen. En ik zei het al, samen eten. Ja, wie wil dat nu nou niet eigenlijk? Het wordt ons niet makkelijk gemaakt, want je mag natuurlijk maximaal maar 3 personen ontvangen thuis, hè Frans? Niet gezellig. Ja, dat is niet veel. Dan moet je keuzes gaan maken. Ja, maar wij hebben wel iets bedacht. Ook voor jullie. Ja, leuk dat jullie er zijn. We gaan virtueel uit eten. Dat is natuurlijk iets nieuws, hè? Maar dat zullen in deze tijden zullen we dat moeten doen. Hoe zijn jullie zo hierop gekomen? Ja, ik zag eigenlijk een oproepje. En toen moesten wij gelijk denken aan de ouders en de zus van Leonie. Van onze vriendin, hè, die een aantal jaren terug is overleden. En we hebben altijd nog contact met haar ouders en met haar zus. En wij dachten, nou, haar ouders kunnen wel een lichtpuntje gebruiken. Ja. En haar zus ook, alleen ja, samen kan dat niet met z'n allen. Hoe lang is het geleden dat ze overleden is? 7 jaar. 7 jaar geleden alweer. Ja. Ja. En al die tijd gewoon contact met de ouders? Ja. Ja, en de zus. Ja, en de zus. En wat maakt het nou dat jullie voor hen nou juist iets bijzonders willen, juist dit jaar? Ja, voor Leonie was ook altijd wel, de feestdagen waren heel belangrijk voor haar. En toen zij er nog was, zochten we elkaar ook altijd wel op in de kerstvakantie. Ja, met name Sinterkerst. Sinterkerst, inderdaad, ja. En het was belangrijk voor haar en ook voor haar familie. En die kunnen ook niet makkelijk samen de kerst vieren eigenlijk, ook ouders en zus. Dus nou, we dachten aan hun. Dat was jullie vurige wens. En dat gaan we dus nu invullen. We hebben voor jullie een hele mooie ruimte ingericht... Ja. Waar jullie zo meteen lekker verwend gaan worden. Nou, dan ga ik even een gesprekje hebben met de gasten, Sonja. Ja. Zo, goedenavond allebei. Ja, hallo. Hallo. Hoe is dit voor jullie om op deze manier te gaan uit eten, zeg maar? Ja, verrassend. Maar wel zin in? Ja. Hoe is het voor jullie zo, om contact te houden, die 7 jaar lang, met de vriendinnen? Goed hoor. Ja, geweldig. Ja, ze zijn goede vriendinnen geweest voor Leonie. Ja. Dus, ik vind dat komt dan nog van onze kant. Dankbaarheid. Nou, inmiddels zijn de dames aangeschoven. Dames en heren, wat staat er op het menu? We hebben hier kippenpootjes. En een lasagne. Een geitenkaas. Nachos. Rosbief. Ja, dat klinkt zo niet. En lekker knoflooksaus. Met pot. Nou, dat klinkt heerlijk. Gerard en Josephine, jullie hebben het eten toch ook al? Ja, we hebben het al op. Oh, jullie hebben het al op? Ja, het was koud. Nou, dan zou ik zeggen, kijk smakelijk toe. Trek een mooi flesje open erbij. Heerlijk. Nou, geniet ervan. Doe toch lekker kletsen. De dames hier gaan lekker eten. Jullie kijken heerlijk toe. En ik wens jullie helemaal een fijne avond. Geniet ervan. Dankjewel. En dan gaan we nu live over naar Nijmegen, naar GVO. Dat is een organisatie die draait op vrijwilligers. En die zet zich in voor activiteiten voor mensen met een geestelijke beperking. En als het goed is, zitten Esther en Ippo klaar. Hoi Esther, hoe gaat het daar? Goedenavond, Sonja. Gaat goed hier?
En wat voor dingen organiseren jullie allemaal voor de cliënten? We hebben vaste activiteiten. Die zijn per week of per maand. En we hebben dagactiviteiten. Dat zijn uitjes waar ze zich op in kunnen schrijven. En dat zijn tochtjes naar de dierentuin of midgetgolven of een schouwburgbezoek. Heel divers. En dat lijkt me juist nu heel belangrijk, hè? Ook voor Ippo die naast jou zit, om iets te doen te hebben. Een leuke dag uitgaan. Meneer, een beetje aan. Een voorbeeld, een zoolstoel hier. En tennis doe ik ook. En voor alles doe ik. Voor alles. Kijk, lekker sportief bezig zijn, dat is hartstikke leuk. En wat hebben jullie nog meer voor activiteiten? Want als ik een beetje achter jullie kijk, zie ik dat jullie met lampenkappen bezig zijn. Klopt dat? Ja, daar zijn we naar op zoek. We hebben er al een aantal, zoals je hierachter ziet. En dat is voor de zoos om op te hangen. En we zijn eigenlijk op zoek naar nog veel meer, want het is een hele grote ruimte. Echt een manier om het een beetje gezellig te maken. Ja, zeker. En helemaal in deze tijd. Nou is het leuke, Esther. Wij zouden kerstvier samen niet zijn als wij natuurlijk iets speciaals voor jullie hadden, hè? En daar weet Frans meer over, toch? Ja, dat is zeker waar, Sonja. Ja, Esther, vanmiddag komt namelijk al een hele grote vrachtwagen aanrijden. Let op. En die heeft al het een en ander aan lampenkappen naar ons toe gebracht. En die heb ik hier in deze kast. Het zijn er zoveel dat ze er zelfs uitvallen. Nou, wat leuk, Frans. Goed zo. Ja, dit zijn er al aardig wat. Maar hoeveel lampenkappen zoeken jullie nog? Zoveel mogelijk. Dus oneindig eigenlijk. Eigenlijk oneindig. Als je nou even opstaat en je loopt naar buiten toe, dan staat daar een verrassing voor jou te wachten. Ja, oké. Okay. Aan een lampen kappen en je nooit gezien hebt, vermogen ik. Prachtig. Ah, oh, mooi. Fantastisch. Dit hadden we helemaal niet verwacht. En dit zijn er ook zoveel en zoveel verschillende. Dus ontzettend bedankt hiervoor. Hier zijn we echt heel blij mee. En een mooi plekje geven. We zullen echt heel veel. Nou, hier ligt ook nog heel veel. Oh, jeetje, Mina. Nou, we zijn een heel eind zo. Wat goed. Nou, wat leuk hè, Frans. Super enthousiast zijn ze. Ja, ik vind het echt gek. We zijn er al bijna. Dus deze wens is helemaal, bijna helemaal vervuld. Die hebben we weer blij gemaakt. En dat doen we ook met onze kerstbomenactie. Elke dag geven we een mooie kerstboom weg, zodat andere mensen iemand anders in het zonnetje kunnen zetten. En dat zijn onze presentatoren die die boom gaan langsbrengen. Deze keer is het Xandra Rekier. In Nijmegen sta ik met deze kerstboom. En die is voor Tess en Lin Jansen, zussen die samen met Jeske dit leuke boekje dit jaar hebben gemaakt. Het is een kleine survivalgids, speciaal voor jongeren die tijdens corona niet echt een kant op kunnen. En dat verdient natuurlijk een boompje. Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Ik denk dat jij Tess bent. Ja, dat klopt. Jij bent Lin en daar is Jeske. Ja. Jeske, hallo. En ik heb een verrassing voor jullie, want ik mag een kerstboom aan iemand weggeven. En ik vind dat jullie dubbel en dwars vanwege dit leuke initiatief een mooie versierde kerstboom hebben verdiend. Dus mag ik jullie uitnodigen mee naar buiten te komen? Hebben jullie een beetje dezelfde smaak als zussen? Nee. Nee? Vertel eens even hoe jullie zo met z'n drie op dat idee zijn gekomen. Een survival gift voor thuiszitters. Nou, eigenlijk, ik had een ongeluk gehad waardoor ik een tijd thuis zat. En toen kreeg ik allemaal vragen vanuit mijn omgeving toen corona in Nederland kwam van hey, hoe doe jij dat nou? En ik wat dingetjes gaan opschrijven en toen vroeg ik aan Jeske, want Jeske die zit al veel langere tijd thuis van hey, heb jij nog tips? En nou, toen hadden we een klein documentje geschreven wat binnen een paar dagen viral is gegaan. Ja, Jeske heeft OI, dat is een broze botteziekte. Waardoor zij gewoon op een dag heel lang op bed moet liggen. Ook is zij echt super productief. Ook zou je dat misschien niet zeggen als je de hele dag aan je bed gekluisterd zit. Maar ze werkt echt heel hard op een dag. En ze doet echt
mega veel dingen. Dus dat is echt, dat vonden wij heel inspirerend. En dat proberen we ook met de gidsen eigenlijk. Ja, dat is gebleken. Ja. Want door die productiviteit en jullie betrokkenheid is die gids er wel gekomen. En het geeft ook maar aan dat, ja, ondanks dat je misschien in je bewegingsvrijheid beperkt bent, dat je toch tot iets heel erg leuks samen kan komen. Nou, lieve Jeske, Tess en Lin, jullie hebben denk ik wel voor heel veel jongeren dit jaar gewoon iets heel feestelijks toegevoegd met die gids. Dus voor jullie ook deze feestelijke boom. Ik wens jullie hele fijne dagen. Drie hartjes er nog in voor jullie alle drie eentje. Oh, wat leuk. Op naar een sprankelend 2021 voor jullie, hè? Ja, nou echt super bedankt. We zijn heel blij mee. Ja, gezellig. Bij ons op de bank zijn aangeschoven Xander en Danielle Wagenaar. Welkom allebei. Fijn dat jullie vanavond in onze mooie kersthut zijn. Hartstikke goed. Jullie hebben een horecazaak. En dit moet voor jullie eigenlijk een hele pittige periode zijn, hè? Nou, we hebben nog wel bezigheden, dus dat scheelt. We doen een stukje maaltijdvoorziening voor ouderen. Dus dat is wel 7 dagen in de week. Alleen dat is alleen in de ochtend natuurlijk. Dus de chauffeurs, daar is geen geld meer voor. Dus we brengen zelf de maaltijdjes rond om kosten te besparen. Ja. Hartstikke goed dat jullie dat doen, maar normaal gesproken zijn jullie denk ik hartstikke druk, hè, in je zaak. Want wat voor zaak is het? Een restaurant, ja. Restaurant Grand Café. Dat is ook de lunch. Ze zijn vanaf 11 uur 's morgens open. Ja. Ja. Maar over jou, Danielle, persoonlijk, hè, is het zwaar geweest de afgelopen tijd. Ja. Heb ik het over je gezondheid? Ja. Het was inderdaad veel wat zwaarder dan ik verwacht had, inderdaad. Want je had nierproblemen? Ja. Mijn nieren deden het eigenlijk zo goed als niet meer, zeg maar. Dat betekent veel, hè? Als dat niet meewerkt dan? Nee, ja. Als je dan ook nog inderdaad een horecazaak hebt waar je zelf fulltime gewoon volledig in meewerkt, dan is dat best wel zwaar, ja. Ja, je wordt heel erg moe, hè, als je nieren het bijna niet meer doen. Dus, ja. En hoe is dat uiteindelijk opgelost? Hoe is dat gegaan? Nou ja, ik zat dus eigenlijk op een donornier te wachten. Eerst van hem, dus nou, dat lukte niet. Zijn zus lukte eigenlijk ook niet. En toen was er nog iemand en die had de verkeerde bloedgroep. En toen kwam iemand die bij ons werkt. Okay. En die had de hele procedure al gehad, de onderzoeken voor een stiefdochter van haar. Dus die was al goedgekeurd, dus toen ging het uiteindelijk in één keer heel snel. Dus toen kregen we inderdaad juli te horen dat ik in augustus geopereerd werd. Dus dat is eigenlijk nog maar pas. Ja, ja. En ik ben eigenlijk 1 september uit het ziekenhuis gekomen. Dus, Hoe goed voel jij je nu al? Nou, op zich, het gaat me nog iets te langzaam, maar... Maar dat is de horecadrijf waarschijnlijk, hè? Waarom je zoiets hebt van... Ja, ik had zoiets van, met 6 weken ben ik wel weer aan het werk. Maar dat ging hem uiteindelijk niet worden. Ja. Tenminste, ik was wel weer een klein beetje aan het werk. Nou, toen moesten we weer dicht, dus na 6 weken. Maar als jullie even mee willen kijken op dat scherm... We hebben namelijk Esther het land ingestuurd. En die heeft 2 hele lieve gasten, die jullie heel goed kennen, bij haar staan. Ja, hi. Ik sta hier nog steeds bij Kasteel Doorwerth. En niet alleen, inderdaad. Ik sta hier met Egbert, een goede vriend van Danielle en Xander. En hun dochter Lieve. Wat fijn dat jullie er zijn. Egbert, ja, de reden dat we hier zijn, dat ben jij. Want jij hebt een wens ingediend voor jouw vrienden. Ja. Kun je me vertellen waarom? Waarom verdienen ze zo'n mooie wens? Ja, Danielle en Xander die hebben best wel een rotjaar achter de rug in verband met corona en... Danielle heeft een nieuwe nier gekregen in april, dus, maar die hoor je nooit klagen. Ze klaagt nooit en daarom, ik denk, nou, ik zag het langskomen, ik denk, nou, ik moet gewoon even reageren en vandaar. Jij dacht, ze verdienen echt even iets moois, zo voor de kerst. Ja. Een hele bijzondere band heb je met ze, je kent ze al heel lang, vrienden geweest vroeger, weer opgepakt dus door dochters, want jouw dochter is bevriend met Lieve. Ze is vriendin van Lieve en die doen echt alles samen. En ik hoorde net al, ze vertelde Danielle op de bank, dat er was iemand met de verkeerde bloedgroep, dat was jij, want jij wou je nier ook aan Danielle geven, toch? Klopt. Een hele bijzondere periode, ook voor jou kan ik me voorstellen. Ja, behoorlijk, ja. Ja, nou ja, het is ook niet niks. Maar we gaan gewoon toch iets moois voor ze hier bij Kasteel Doorwerth regelen. Heel mooi. We gaan nog niet vertellen wat natuurlijk. Lieve, jij zei mij net iets. Jouw moeder houdt heel erg van verrassingen, toch? Nou, niet echt heel erg. Want wat heeft ze gezegd? Ja, ze zei dat ze het niet zo leuk vond, zeg maar, dat ze niet weet wat er gaat gebeuren. En dat ze dat wel een beetje spannend vindt altijd.
Maar wij weten al wat er gaat gebeuren. We gaan nog niks zeggen, maar het wordt leuk, toch, lieve? Ja. Het wordt heel leuk. Nou, we gaan jullie gewoon deze kant op roepen. Dus Danielle, Xander, kom hier snel naartoe. Kom maar. Ja, we staan te wachten op jullie. Nou, gaan we... Dat is mooi, hè, Piet? Ja, we mogen weg. Hoe mooi. Ik zou zeggen, pak je jas, ga de auto in en snel naar het kasteel. Oké, nou, dankjewel. En geniet van de verrassing. Wat een lieve schat, die dochter ook. Ja, is goed. Ja, nou, leuk, hoor. Nou, geniet er lekker van. Veel plezier, hè. Dankjewel. Heb het goed. Dat ze genieten. Ja, toch? Heerlijk. De afgelopen tijd was raar, vreemd en lastig. En ook heel moeilijk dus om die verbinding met elkaar te vinden. En gelukkig zijn er een hoop creatievelingen die dan toch hun best doen om dat wel voor elkaar te krijgen. En een van die mensen is Paul van Loenen met zijn rijdende koffietafel. Hallo. Hallo. Een rijdende koffietafel is eigenlijk mobiele spiritualiteit in coronatijd. Oftewel een ontmoetingsplek in het centrum van Ede waar mensen elkaar kunnen ontmoeten. Maar ook tot rust kunnen komen, op adem kunnen komen, een stuk ruimte kunnen ervaren en gezien worden. Ja, kijk, eenzaamheid is sowieso al groot item. De overheid heeft niet voor niks eenzaamheidsbestrijding hoog op de agenda staan. En met corona heeft het natuurlijk een verdiepende slag gekregen. En daarom is het extra mooi als dit soort initiatieven er zijn. En ook andere initiatieven. Om ook vooral richting die koude dagen, de winterdagen, kerstdagen. Dat mensen meer gezien worden. Dat ze verbinding ervaren met anderen. En dat we op die manier ook er voor elkaar kunnen zijn. Zal ik even inschenken? Koffie of thee? Koffie. Goed je te zien, joh. Ja. Hoe is het met je? Hoe is het met je? Goed. Oké. Er komen eigenlijk allerlei mensen. Soms wat meer mensen aan de onderkant van de samenleving, want die zijn hier ook op het Marktplein te vinden. Maar gewoon iedereen is in principe ook welkom. Hallo. Dag meneer. Hoe is het ermee dan? Ja, maar mij goed. Arm maar gezond. Arm maar gezond, kijk eens. Ja. Hoe is je dag tot nu toe? Druk, zoals altijd. Ja, ik kom hier vaker. Ik ken Paul eigenlijk van het Leger des Hels uit. En als ik dan even tijd heb op maandagmiddag, dan kom ik toch even een bakje koffie doen. En eens even kijken hoe het met hem gaat. Dus, en vooral nu met corona. Ja, dit is natuurlijk ideaal. Mensen kunnen nergens meer heen. Lopen in de stad, het is alleen takeaway. Je gaat hier toch even zitten. Het is toch even anders. Dus, het is zeker hartstikke goed. Hoekje erbij. Hoe gaat het met u? Niet zo goed. Niet zo goed? Ja. Iedereen vereenzaamt nu wel heel hard. En corona hakt er echt wel in. En vooral het duurt nu heel lang. En je ziet toch ook wel, je kunt het aan de mensen ook merken. Het lontje wordt korter, alles is allemaal een beetje lastiger. Dus het is eigenlijk wel even een ideale uitlaatklep. Ook voor sommige mensen om gewoon even de hart te luchten. En gewoon even hun verhaal doen hoe ze zichzelf voelen. Fijn dat ik toch even een bakje koffie voor je in kan schenken. Maar heb je wel ook hulp erbij? Om te praten met mensen bijvoorbeeld? Je zou deze rijdende koffietafel eigenlijk kunnen zien als de stilteruimte die ook in het ziekenhuis is. Kijk, mensen kunnen hier aan tafel even op adem komen. Even rust ontvangen, even een stukje ruimte ervaren voor hun levensverhaal. Er hoeft helemaal niet zoveel te gebeuren. Behalve een paar vragen te stellen bijvoorbeeld aan de mensen en ze voelen zich al gezien en gehoord. Nou, dat is eigenlijk wat wij doen met deze tafel. En dat kwam eigenlijk wel heel mooi samen. Dat er mensen in de maatschappij kunnen nu toch ondanks coronatijd een bakje koffie komen doen. Ja, wat normaal gesproken een hele mooie manier is om mensen te verbinden is natuurlijk muziek. Ik heb daar zelf ook last van. Op dit moment kunnen we dat gewoon niet zo heel goed doen. Vanavond in de studio hebben we Hans Verbergen van de mooie Elstars Theatergroep uit Tiel. Hans, goedenavond. Goedenavond. Hoe is het?
Nou, ja. Leuk om elkaar weer te zien, het is een tijdje geleden. Ja, het is heel lang geleden. Ja. Frans heeft vroeger nog, heb ik nog muziekles gegeven. Nou, hoe leuk dat jullie bekend zijn van de lagere school. Hij doet het goed, hè? Ja, heel goed. Ja. Goed, kijk, heb beste leerling ooit. Nee, verder is het is een beetje saai zo, maar verder gaat prima. Ik wil zeggen, hoe hou je de club dit jaar bij elkaar? Ja, dat is natuurlijk het grote probleem. Van hoe hou je zo'n club, een dikke 40 leden, hoe zorg je dat die ook als club bij elkaar blijven? Het zingen missen ze natuurlijk het meeste. Maar dat is een... we hebben vanaf het begin af aan geprobeerd om in ieder geval het sociale verband een beetje in de gaten te houden. En dat we zijn eigenlijk vanaf de tweede week vanaf de lockdown in maart... Ja. Zijn we via Zoom iedere dinsdagavond, dat is onze repetitieavond, zijn we bij elkaar gekomen. Dat lijkt me toch een hele andere manier om de boel een beetje goed te... Ik weet niet hoe je dat in banen lijkt. Ja. Maar... Nee, dit is, we hebben van alles onderzocht en gekeken. Maar samen zingen gaat niet. Dat is uitgesloten. We hebben wel eens dat gedaan en dan hoor je een heerlijk chaotisch tafereel. Dit lijkt nergens op. Dus we hebben wel iedere keer activiteiten gezocht. Zo van, wat doen we dan? We hebben vlogs gemaakt met leden. We hebben een avond dingen gehad over zangtheorie. Van hoe gaat het nou van als je nou zangles neemt, wat voor theorieën zitten erachter? Ja. We hebben het over logopedie gehad. We hebben het nou over allerlei onderwerpen. Om mensen maar erbij te houden. We hadden natuurlijk ook iedere dinsdagavond een uurtje of een half uurtje bijpraten. Van dat mensen gewoon gezellig konden kletsen. En we zijn toch gaan kijken van hoe kunnen we nou toch mensen laten zingen met elkaar. En dat kan eigenlijk alleen maar als je dus wat wij noemen een virtueel koor maakt. Dus we hebben Elsa's Muziektheater virtueel gemaakt. Precies, en daar hebben jullie iets leuks mee gedaan. Daar hebben jullie een mooi liedje van Ramses Shaffy vertolkt. Ja, in eerste instantie zijn we begonnen met de Amsterdamse Grachten. Want dat hadden we voor een concert voorbereid. En toen zei ik van nou, zing nou allemaal gewoon in je telefoon dat liedje in. En dan zetten we dat bij elkaar en dan was het goed. Na een tijdje dachten we van ja, dat kunnen we wat breder trekken. En toen hebben we van Ramses Shaffy, we zullen doorgaan... genomen een arrangement ervan voor koor. En dat is gevraagd, dat hebben we ook via Omroep Gelderland verspreid. Ja. En zoveel mogelijk mensen daaraan mee laten doen. We hebben daar een stukje van, hè? Ja, ben je tevreden met het resultaat? Ik ben heel tevreden met het resultaat, ja. Ja. Nou, ik wil het ook wel eens horen. Ja, precies, even een stukje kijken. Doe je dit nou dirigeren, Hans? Niet. Ik wil zeggen, dit is nog niet te doen. Nee, dat is niet te doen, nee. Maar dit is gewoon door de ervaring die jullie in de loop van de jaren opgebouwd hebben... Nee, dat mensen, het dan vanzelfsprekend wordt, zeg maar. Mensen krijgen allemaal dus de begeleiding, in dit geval de pianobegeleiding... die krijgen ze thuis of die zetten ze op een oortje via een iPad of via een telefoon of wat dan ook. Die hebben ze op de koptelefoon en daarin zingen ze mee. Dus dat bepaalt van hoe je... En dan laat je dus een beetje over aan de mensen zelf... van hoe goed kunnen ze meezingen met zo'n bandje. Ja. Hoe reageerde het koor toen jullie de vraag kregen... om een liedje met Frans Duits te zingen? Nou, dat vond iedereen heel erg leuk. Ben ik alweer heel nieuwsgierig naar eigenlijk. Een uitdaging. Ja, dat is wel een uitdaging, denk ik. Ja, nou, het is een... ik wil niet vervelend zijn, maar het is inderdaad een uitdaging om met jou mee te zingen. Ja, mij lukt het niet, maar ik hoop die mensen wel. Dus we hebben ons best gedaan. Het is, het is natuurlijk, je bent een Tielse held, dus dat vindt iedereen geweldig om daar aan mee te doen. Het geeft toch ook weer een soort schwung aan het koor. Dus we kunnen weer wat samen doen. Dus dat is heel leuk. Maar uiteindelijk staat iedereen gewoon in zijn eentje thuis in de keuken dat in te zingen. En die hoort jou op de oortjes en probeert daar zo goed mogelijk aan mee te zingen. En dan sturen ze die filmpjes allemaal in. En dan wordt er hier wat moois van gemaakt. Zeg, en die ga je dan lekker monteren en dan vervolgens hebben we een mooie... Project. Ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat. Dan horen we dat aan het einde van de show. Ja.
En de mensen thuis die zitten te kijken, die ook graag een keertje mee willen zingen, als koor in het achtergrond samen met Frans een lied te zingen. Nou, dan kan dat. Dan kun je opgeven via GelderlandHelpt.nl. Daar staan instructies op wat je precies moet doen. Wil je een filmpje insturen. En als je dan geluk hebt, dan wordt dat allemaal bij elkaar verzameld. En dan ben je hier te horen in het achtergrondkoor op 24 december. En dan hoop ik natuurlijk dat het een mooi groot koor gaat zijn die hier zo meteen te gast is. Afgelopen jaar hebben we natuurlijk ook heel veel mensen af moeten staan. En in deze periode is dat niet heel erg makkelijk, omdat je soms het afscheid niet kan doen zoals je dat zou willen doen. We hebben hier een soort met van altaartje gemaakt om toch even wat aandacht te geven aan mensen die ons ontvallen zijn afgelopen jaar. Deze meneer, Louis Kruk, die is helaas van ons heen gegaan. En daar steken wij vanavond het eerste kaarsje voor aan. Well, it's no comfort when heaven's open and a sudden rain comes pouring down. Dan zei hij thuis, ik ga even mijn rondje doen. En dan fietste hij even zo een rondje loenen. Nou, dit was eigenlijk de plek waar Louis dus altijd hier over het bruggetje, ja, dat was eigenlijk wel zijn favoriete bruggetje. Hij is helaas door de corona overleden. Nou ja, en eigenlijk was hij een mensenmens. En ja, betekende heel veel voor Heerloenen. Eigenlijk kan je bijna zeggen dat Heerloenen hem wel kende. En ja, eigenlijk missen we hem allemaal. Dat hij dan zo stilletjes weggaat. Dit gun je niemand. Zo helemaal alleen. We'll get through it if we pull together now. Heel veel mensen hebben allemaal wel op brieven en kaarten natuurlijk gestuurd. Maar het is wel heel na dat je van zo iemand die zoveel voor Loenen heeft gedaan, dat je daar geen afscheid van kunt nemen. En dan denk je, ja, dat heeft hij niet verdiend. Little comfort I know, but it's raining all over the world. Wilt u nou ook een kaarsje branden voor iemand die u verloren bent? Ga dan naar de Facebookpagina van Omroep Gelderland en dan kun je dat daar virtueel doen. Ja, en dan ben ik wel heel benieuwd hoe het nu met Xander en Danielle is, of die al zijn aangekomen bij Kasteel Doorwerth. Esther, zijn ze er al? Ze komen eraan, we zien de auto aankomen rijden. Ik sta al klaar hier met Kees en met Lieve. Dus het is spannend, ik ben benieuwd hoe ze gaan reageren natuurlijk. Kijk, ah, ja. Daar is de auto. Spannend, hè, Lieve? Ja. Hoe gaan ze het vinden? Kees, ben je er helemaal klaar voor? Ik ben er klaar voor. Bubbels staan klaar. Jazeker. Kijk, daar komen ze aan. Ja. Hallo. En goedenavond. Goedenavond. Wat een gezelligheid, kom erbij. Ja, dat had je niet verwacht, hè? Nee, zeker niet. Zo van de studio, ja. Naar dit dochterlief, ja. Naar dit mooie kasteel, wou ik zeggen. Nou, zeker. Danielle ook, kom er gezellig bij. Nou ja, we hebben in ieder geval ontvangst met Kees, de kasteelier. Zullen we eerst maar even wat te drinken aanbieden? Ja, bubbels. Oh. Kijk eens. Nou zeg. Een glaasje bubbels. Dankjewel. Een glaasje bubbels. En een glaasje met kleine bubbels. Ja, en nou ja, we hebben jullie hier voor een hele leuke verrassing naartoe gebracht. Oké. En Kees kan jullie daar alles over vertellen. Hebben jullie wel eens een kasteel bezocht in de avond? Volgens mij niet. Maar... Nee, denk ik nee. Niet. Nee. Wel eens een kasteel bezocht wat prachtig versierd is? Kijk eens. Nee, ook nooit. Nee. Wel eens overnacht in een kasteel? Ja, heel vaak. Heel nee. Vaak? Nee. Nou, zullen wij er dan één bij doen? Nou, jullie mogen vanavond in dit kasteel overnachten. Met z'n drieën. Met z'n drieën. Nou, gezellig met z'n drieën. Gezellig. Ja, leuk. Leuk. Gewoon om even dit jaar op een mooie manier af te sluiten. En een beetje een lekker kerstgevoel te krijgen. Nou, en gewoon lekker te gaan genieten met z'n drieën. Dankjewel. En als je dan morgenochtend wakker wordt. Ja. En het wordt langzaam licht. Kijk dan eens hoe prachtig de omgeving hier is. Dit kasteel dat ligt zo mooi tegen de bosrand aan. De rivier verderop. Jullie zullen ervan genieten. Ja.
Nou. En alles is geregeld, hè, jongens? Nou. Alles. De hond, medicijnen, ja. Iets lekkers voor bij de borrel. De hond is er ook, nee. Nee, die is er helaas niet. Maar kom gezellig met ons mee. Lekker. En ga lekker naar binnen, want het is hartstikke koud. Okay. En we gaan er iets moois van maken. Mm. Auto regelen ook allemaal. Oh ja? Ja, we regelen okay. Alles. Top. Dat kunnen wij. Ik zie die heeft niet zijn. Oh, hoi. Ja, we hebben het voor speciaal voor jullie. Echte kasteeldeuren. Gaat het bruggetje zo omhoog? Ja, we gaan het bruggetje sluiten, toch Kees? Ja, want anders zometeen komen er nog andere gasten binnen. Nee. Komt u binnen? Nou, dank u wel. Heel veel plezier. Dank u wel. U sluit ons af, op? We sluiten. Nou, ik sluit je niet echt op, maar ga vooral genieten. Nou, dank je wel. Dankjewel. En een fijne kerst natuurlijk. Jullie ook. Nou, ik breng de sleutels om nog. Oh nee, de deurman zit ertussen. Zij gaan lekker genieten. En morgen dan ben ik er weer met een nieuwe wens. Gaat goed, mensen? Volgens mij komt dat wel goed. Kom Kees, gaan we ook even champagne drinken. Ja, dat kan niet anders dan goed komen. Die twee gaan natuurlijk heerlijk genieten daar. Hè? En morgen, dan is Esther weer op pad. En dan gaat ze weer iemand verrassen. En dan zie je waar. Frans, ja? Jij sluit elke aflevering met een lekker stukje zingen. Dat ga je ook nu weer doen. Dat gaan we nu zeker doen. En dat doen we nu met een heel koor. En het koor is zometeen op beeld. En ik sta hier live in de studio. Oké, dan ga je gang. Mag ik al? Lekker. Mij al verdreven door verdriet. De baan dat je volstrekt alleen bent en niemand jouw geheimen ziet, dan ben jij er steeds en pak mijn hand bij alles wat ik doe. Dus vier keer. Rijdt al het grauwe los weer kleur. Jouw blik ontmaskert het nachtje schaduw. Jouw glimlach opent elke deur. En dat geeft mij kracht om door te gaan bij alles wat ik doe. Dus vier keer. Ja, applaus. Nou, dat klonk heerlijk, hè? Ja, dat ging goed toch? Zo, toch? Ja, nou, ik ben wel even wennen, hoor. Zo lang niet gezongen. Fijn. Lekker afsluiten. Ik heb een lekker warm chocomel. Oh, heerlijk. Pak lekker zeg. Dankjewel. Morgen dan zijn we er natuurlijk weer. We hebben weer heel veel verrassingen in petto, hè? Zeker weten. Dan een 90-jarige dame die op pad gaat met een Lamborghini. Oeh, heerlijk. Kijken dus. Tot morgen, hè? Proost. Het is warm, hè? Pas op.